Ja, ik heb zo'n boek gekregen en daar staat aan bovenin. Sietse is een getalenteerde zondagsschilder. Maar ik zei ze mijn dochter, ik schilder je extra weken. Is de Bjerk de moeilijkste band die er is? Nou, ze lijkt hier niet zo moeilijk, maar er zit allerhande bobbeltjes in en zo. Je moet er zich niet te strak. Wat wordt dit voor schilderij? Nou, dit is echt zo oud boerderijtje daar in Drenthe. En ik hoor wel een beetje van nostalgie. Al dat naaie strakke, daar hoor ik niet zo van. Maar dit ben van die ouderwetse boerderijtjes, jongen. Daar word je toch blij van. Dit is jouw werkhok? Ja, dit is... nou, je bent alle dagen op weer horen. Dat is niet gewoon zo. En ik kan niet stilzitten. En wat maait je hier dan allegaar? Nou, het is hoofdzaak lijsten. Jo bent goed handig. Ja, maar ach, dat heb ik van mij ooit oorlog. Wat vind je zo mooi aan dat schilderen? Nou, je hebt de holen leeg. Als ik niks doe, dan begin ik te denken over wat ik hier. En dan krijg ik het moeilijk. Dat is heel apart. Maar als je die partner verliest, ik weet nou dat dat heel erg is. En hoe lang is het lien dat jouw vrouw verstoort? Dat wordt straks 2 jaar. Ik zeg vaak, ik kom weinig in het cirkel, maar ik bid voor 5 keer thuis. En ik ben ik dankbaar op de manier waarop Boukie helle is. Sliepen wij voortzakken. Alleen nog, ik heb nooit meer even mooi aan praten kunnen. En dat vind ik erg, dat ik net even afscheid nemen kon. Maar gelukkig ken ik nou ik ben nooit. En helpt het schilderen jou? Ja, dat is echt, als het straks meer waar is, dan is het fiets niet gebeurd. En dan zit ik hier mooi, het is hier altijd warm. Hè? Ja, want jou fietsen ik een soort. Ja, Sibbedoi ben ik eigenlijk meer op het dik dan ik thuis ben. Ik heb er de 6000 er al op zitten, dit hier. Ik heb nou zo'n dagboekje voor april en dan af en toe tel ik dat op. Wat is jouw mooiste schilderij? Nou, dat is net de mooiste, die blauwe, maar die vogels erop. Maar die heb ik in een liedskofje gemaakt. En dat is mijn vrijheid. Maar die vogels zag, en dan viel ik me vrij op een fiets. Zal ik hem even van jou pakken? Ja, die vogels, jongen, die
vlieg ik in de vrijheid. En dan kan je wel denken, dat moet volop karakter, maar dat hoeft voor mij niet. En ik heb hier gewoon een lijst omheen schilderen. Want in het begin hier ik net een werkbank. Nou, ik denk, zo kent ik wel. En dat ken ik wel. Maar als er nou een lijst om doet, krijg je een hele hoer idee. Dan ben de vogels net meer vrij. Nou, die willen daar wat opsluiten.